dit is er een. Nee, ja. Ja. Kijk, er zitten de kinderen allemaal in. Dit zijn de begeleiders met de ploegjes. Gefeliciteerd met de 90 verjaardag. Dankjewel. Gefeliciteerd, hè? Dankjewel. Nou, allemaal 3 drapjes, hè? 3, hè? Ja. 1 is geen, 2 is wat en 3 is? Zat. Goed zo. 1, 2, wie? 1, 2. Alsjeblieft. Succes. Doei. Doei, dit is de eerste maar uur. Ja, wij gaan er eerst uit, hoor. En dit is nummer 2. Gefeliciteerd. Dankjewel. Drapjes. Nou, succes. En ik zie ze straks wel weer omdat hij mijn shirt weer bent. Ja. Ja, succes hè. Doei. Die kinderen komen elke zaterdag om bij mij de shirten ophalen. En dan krijgen ze allemaal 3 dropjes als er kinderen bij zijn. Straks brengen ze allemaal weer om. En dan vertellen ze hoe ze gespeeld hebben. En dan zeg ik, nou, had wel wat beter kunnen. Of ik vind blij dat hij won hebben. En de andere keer dan krijgen ze weer allemaal met een paar dropjes. En dan gaan de shirten in de wasmachine. En dan gaan ze direct wassen. Dus dat is het ritueel. Dus je waske die shirts al haast 40 hier? Ja, in ieder geval wel 35 jaar. En heeft er wel eens wat misgong? Nee, ja, 1 keer. Toen heb ik ze op te warm wassen. Toen heb ik in plaats van dat ze op 30 stonden, stonden ze op 95. Was mijn wasmachine. En toen ontdekte ik dat. Ik denk, god, wat heb ik zo lang werk. Toen heb ik ze gauw in koud water gedaan. En toen is het goed afgelopen. Dus, Hoi. Hoi, en? 10-6 gewonnen. Hoeveel? 10-6. 10-6. En dit is Leentje 1. 1-1. Dan moet je nog dropjes pakken. Leentje 2, waar bleef die komen er volgens mij zo aan. Oké. En hoe is de uitslag? 8-4 gewonnen. Goed zo. Nou, dan moet je maar een dropje pakken, hè? Mooi, dankjewel. Oké. Fijne dagen en jongens, Ja. groetjes, hè? Ja, dit is een goede kinders. En hoe lang ga je nog terug? Dat onze lieve heer zegt dat het niet meer mag.